feliz noche, Trove, cada uno de vosotros. Nogmaals een hele goede avond aan ieder van jullie. Dank u voor de oratie. Dank u wel voor de gebeden. Ja, het stemt mucho más mejor, hè? Broeder Steven voelt zichzelf vandaag heel veel beter. Yes, dus nos porranca sale a noche. Zodat we vanavond kunnen we gelijk gaan starten. Ja, se la nos hace un palabra de oración, por menos 30. Laten we een woord van gebed hebben voordat we gaan beginnen. Yes, nos Teresa. Tara de amor a noche nos quepa ava tu mas 100% over. Lieve Vader in de hemel, we willen u vragen dat u heel 100% vanavond overneemt. Permiti visita al Señor por 30, tu reine por 30, cutingo 30. Laat dat elke bezoeker of iedereen die hier via de chat binnenkomt. Ja, se sine tu rende também por escucha e tema de noche. Dat iedereen het thema vanavond kan luisteren. Ja, Senhor, nós te pedimos o Espírito Santo a noite para tomar controle completamente, Senhor. Lieve Vader, we vragen dat de Heilige Geest totale controle kan overnemen. Ja, is lá Senhor, que nos porta humilde e nos porta ding e fácil que nos por sinha. Laat dat wij nederig zijn en dat wij in de basis of op de pad kunnen zijn om te leren. We zullen evitar nos tour para bem sinta na pia de Cristo, nos cada Dat wij aan de voeten van onze lieve Jezus kunnen zitten. E não tinha palavra de vida, e não tinha turcos. En dank u wel voor het woord van leven. We zeggen, we noite met de esconde dembo, para abo apresentar através de metade. En daarom schuil ik achter u, zodat u dit presenteert. Também oração we noite em nome de Cristo Jesus. Amen. Is mijn gebed in de naam van onze lieve Jezus. Amen. Ok. Diz primeiro me começar, me que discorda essa aqui. Voordat ik ga beginnen, wil ik dit jullie herinneren. Todos não a tomar uma decisão of quer tomar uma decisão para bautismo dia 30 hoor. Degene die de beslissing heeft genomen, of degene die een beslissing wil nemen om te gaan dopen, de aanstaande 30 maart. Yes, voor tomar contato comigo, of tomar contato com pastor Ross. Om contact te nemen met broeder Steven of met pastor Ross. Yes, of ze willen in contact met hermana Chetty of Jennifer também tá bom. Of met de zuster Charity of met zuster Jennifer is ook. Yes. Qualquer líder aan die refugio wat tomar contact com ele, que é mais fácil para você, tá bom. Of andere leider die voor u makkelijk is, kan u ook contact meenemen of nemen met deze leider. Dus não perde a oportunidade dia 30 hoor, sábado para entregar a vida a Cristo Jesus. Laat deze kans niet gaan om je leven aan Jezus te geven 30 maart. Ja, Jesus é inevitável para você ser seu discípulo, não de mim, não de pastor, não de igreja, sino de Cristo. We nodigen u om discipel te worden van Jezus, niet van broeder Steven, maar dat u discipel wordt van Jezus in de kerk. Ok. Nós vamos contestar duas perguntas aan Biabasa, acaba para nos 30 dingen thema de hoje. We gaan op dit moment de 2 vragen antwoorden van vorige keer en daarna gaan we gelijk in het thema belanden. Ok. Duas perguntas geworden zie. Er waren 2 vragen die werden gesteld. Ok, 25 de maart. 25 maart. Sim, então, duas perguntas aan tava brother, que verschil tem amor e paixão? En een van de vragen waren, broeder, wat is het verschil tussen liefde en passie? Paixão me bisa, of paixão é por bisa, quizás. Amor eros de Deus é da? Over de passie kan ik zeggen dat het liefde ero is
die uit God komt? Ja, die dos preguntas da Kiko da sobra, ko ene porasi den kamer e ora ei. En de tweede vraag is, wat blijft over dan dat iemand in de slaapkamer of huwelijkkamer kan doen? Ja, is pas sombra Steven, maar papi, quindi essa aqui no por, essa aí no por, etc. Ando Kiko sobra, uiteindelijk. Omdat broeder Steven die zegt, ja, dit kan je niet doen, dat kan je niet doen, wat blijft dan over? Oké, que me eure even, que explicar me Steven ko, e bida eure e matrimonial romanticismo, acaba eure então, não tem nada mais. Dus broeder Steven, wil je me dan zeggen dat het romantische leven is dan het afgelopen dan? Ja, laat me poner de forma aqui. Oké, laten we het zo zetten dan. Ja, is we orbo passa, orbo corre bij Amsterdam. Sorry, nog een orbo corre bij Amsterdam. Wanneer jij rijdt naar Amsterdam? In Amsterdam te conheci pa edifício nam bonito con tra apart unico. Dan wordt deze stad herkend door die mooie aparte gebouwen die zijn gebouwd. Orbo wa con atra edifício construir com laten we zeggen even coi idea no te palavra creatividad. Ja. Als je ziet de mooie gebouwen die zo creatief zijn gemaakt. Ja, is wat is wat componente gewoon gita. We zijn nou een creativiteit. Dan zeg je, oh, kijk wat een mooie gebouw. Omdat deze mensen hebben hun creativiteit gebruikt. Juist. En tot met een context, zoals we die matrimonio of seksualiteit in matrimonio, romanticisme. Dus in dezelfde context spreken we over de huwelijk in het gedeelte romantisme. Ja, is wat ik onze boek creativiteit. Dan moet je je creativiteit gebruiken. Ja, is zo amino te weten handleiding van Juende. We zeggen saki sineki positie 1, positie 2, nou 3 niet, 4 wel, nou. Ja, omdat broer Steven zegt, ik ga geen handleiden voor niemand zeggen van dit kan je wel doen, positie 1 wel, positie 2 wel of niet. Dat ga niet doen. Nee. Usamos creatividade, papi com Deus, Senhor, essa que toque ja of nee, is de boa relação com Deus. Dus gebruik je creativiteit, maar spreek wel met God, zodat God kan je begeleiden. Ja, ik ben obviamente penso que Deus está para fora de assunto, que Deus não está para fora. Deus está dentro do assunto. Omdat veel mensen denken dat God buiten deze situatie staat, maar God staat niet buiten de situatie. God zit in de situatie. Juist. Kan mij trouwen, Steven, wat is trouwens handleiding? Nou, Steven, wat moet ons komen? Nou. Dus broer Steven, ga je een handleiding maken? Nee, ik ga geen handleiding maken. Ik ga je niks laten zien. Usamos creatividade. Gebruik je creativiteit. Você deve saber, met de bolbel is de site aqui. Não olvide nunca mais. Ik ga deze citaat weer lezen, zodat je het niet meer vergeet. Oké. Hoop je dat bem conosco é pergunta, laten we poner assim, inquiry. Ja, pergunta. Veel mensen komen met vragen. En dan kan je punten, shall I do this? Shall I engage in that enterprise? Lo me acessa aqui, quizá lo me 30 ding e negocia aqui. Oké, veel mensen stellen ze deze vragen. Zal ik dit doen? Zal ik in deze situatie gaan? En dan kan je maar te zeggen visa. Or in regard to dress, shall I wear, que men ding, questão de vestimento, lo me viste saco, viste saia. Wat de verder zegt, qua kleding, zal ik dit dragen of zal ik dat dragen? Juist, me contesta na bolsa de men kogudeer man hoe te gaan. I answer them. Mijn antwoord is hetzelfde wat zuster Ellen G. White zegt. Dus bota professadi ta discipel di Christus, toch? Jij professeert of jij zegt dat je een discipel bent van Jezus.
Study your Bibles. Mire? Studia a Bijbel lang. Bestudeer je Bijbel. Lees cuidadosamente y corazón. Lees je Bijbel zorgvuldig met gebed. Sí, het bieden die Cristo hoort dat we de Bijbel mee die hinder ribatera. Bestudeer het leven van Jezus toen hij op deze aarde leefde te midden van de mensen. De mesmo cos met de echo lo que hermano vai de visa. Ik ben helemaal eens met wat zuster Ellen hierbij zegt. Mas de visa met de refuse, met de ninga di ta conscientie pabo. Ik negeer dat ik een... I refuse to be the conscience for you. Mita, visa sta met een ninga. Rechazar die tabo conscientie pabo. Oké, ik ontken dat ik jouw conscientie, dat ik jouw bewustzijn ben. Ja, toch zo? Sí, sí. Ik ontken dat ik jouw bewustzijn ben. Ja, dat okay. Is wat. Juist, we gaan nakomen. Juist. Weiger. Ja, weiger. Dankjewel, zuster. Correcto. Que me andi Steven, no te voy a mostrar ave ninguna posición que se de mes abo con Dios, o zijn te bij wa con quasi qua no verder. Hoe meneer? Broer Steven zegt, ik ga niemand laten zien welke positie, welke stand gaan ze doen. Yeah. Dat is jij tussen God. Juist. Maar mire, we zullen die con nos me se obedecer Dios más que Waarom moeten we meer God gehoorzamen dan mensen? Juist, então nós me se sigue assim Senhor te bisa. Verdade? Wij moeten volgen, zo zegt de Heer. Oké. Então esse não me se vai pôr banda para assim a igreja te bisa of assim estado te bisa. Dat moet niet aan de zijkant gezet, zodat de kerk gezegd heeft, zo zegt de kerk, of zo zegt Estado, even. State, gobierno. De staat. Juist, correct. Agora, dan diz, bisonco rapidamente aqui, para mim me sigue. Laat me even hier iets heel snel zeggen voordat ik verder ga. Juist, basari we cita aqui, maar bisa era por exemplo. Gebaseerd op deze citaat, wat ik gisteren heb gezegd. Ora guta tinha romanga bisa ku pastora bisa tal kos. Er was een broer of zus die heeft gezegd, die ene pastoor heeft dit en dat gezegd. Juist, en toen jullie basari we cita que ma bisa, maar eigenlijk nos por seguir lo que Bijbel de bisa is spiritual visie in primeiro lugar. En gebaseerd op deze citaat wil ik zeggen dat wij moeten de Bijbel en de geestelijke volgen. Wat wil ik zeggen? Correct. Ik meen die, lo que Ami te zien, por ejemplo, Ami. Wat ik leer mezelf. Botinco bij de Bijbel, botinco bij spiritual visie of comentario bíblico, toere otro konai pabowake pabomes. Dan moet je in je Bijbel gaan, in de geestelijke Bijbelcommentaar, zodat jij het zelf kan onderzoeken. Ja, es que no toma mi palabra como absoluut. Bij de Bijbel. Dus neem mijn woorden niet als absoluut, dat het zo is. Ga in je Bijbel. Juist, dus essa imitava de que me hier. Você lá me bole highlighten, para não vender normaal compreenderme. Dus dat bedoelde ik gisteravond. En daarom heb ik het zo helemaal gemaakt, zodat mensen mij niet verkeerd begrijpen. Correct. Oh meneer, que men die, en dat wat slecht bedoeld, dit is de context aqui, maar papier, nos cada is estudia van ons mis. Dus het was niet slecht bedoeld, maar het bedoelen is dat iedereen voor zichzelf gaat het bestuderen. Yes, ok, ¿te comprendível? Ok. Bueno, agora eu pergunto de mim agora, quem a cria homem e mulher? Dus nu komt het vraag.
de man en de vrouw gemaakt? Contesta de fácil, de Dios, de verdad. Makkelijk antwoord. Het is God. Quem avisa no te bom pe hombre de zo? Wie heeft gezegd dat het niet goed is om de man alleen te zijn? Contesta de fácil, Dios. Antwoord is makkelijk. God. Quem avisa seja frutífero e multiplicar? Wie heeft gezegd, wees... Oh, sorry broeder. Ah, dat bom, dat bom. Wie heeft gezegd, wees vruchtbaar wie heeft gezegd, wees vruchtbaar? Juist. Onda Dios. Is het niet God? Dus de andere palavra is Dios a equipa ende, a doen ende tudo que nos tiave. Als God heeft iedereen voorzien in alles wat we nu hebben. Wanneer je dingen party sexual we ze token, dingen tres temas, Dios no perdona nos creatividad en cuanto je zei. Denken jullie niet dat God in de 3 thema's die we hebben bestudeerd, dat hij niet alles aan ons, al die creativiteit zal aan ons geven? Oké, dus we moeten nos kiko nota bom. Hij heeft laten zien wat niet goed is. Pero één mes lo doen we kiko te bom. Maar aan de andere kant zegt hij, of laat hij ons zien wat goed is. Juist, en toen pensé wat, toen reconnacht dat die Dios la ving. Al deze dingen komen uit God. Juist. Dus je pergunta ahorita, of la impone assim aqui, Dios a celebrar, até deve ser que tem patriarcas e profeta, Dios a celebrar o primeiro matrimônio. God heeft de eerste huwelijk gevierd. Assim é instituição tem como seu originador, ok? Originador e criador do universo. De eerste instituut heeft zijn origine. Degene die dit heeft gesticht. De criador, dit is o originador. De schepper. Ja, is matrimônio tá honroso, que men honroso, que men juist, honorabel. Dus de huwelijk is eer. Juist, juist, honorabel. Agora, dus de outra palavra, tudo lo que você sabe, enquanto o matrimônio também conecta back na esunco a origine, puto Deus mesmo. Oké. Als je wilt weten alles van waar komt de huwelijk, dan moet je teruggaan naar de schepper. E tem matrimônio, que men die seksualiteit também botin ko bij zeker sunka creëer. Oké, binnen de huwelijk, de seksualiteit, dan moet je teruggaan naar de schepper die dit heeft gemaakt, geschept. Ture hormonen, dan kunos ting, ture sentimento, dan tudo, dat Dios mesmo pone de nós. Dus alle hormonen, alle gevoelens, God heeft ze in ons gezet. Ja, is que men diz se eu guardo con, então sei da tu negócio, se eu guardo controlar maneira me se tá, baude guiança de espírito, это queda bom e santo. Dus als deze dingen worden onder de Heilige Geest onder controle, dan alles blijft dan heilig en puur. Juist, ik sei te como nós temos que compreender algo. Então, assunto de restringir Deus, de restringir, senão Deus que para nós tem é verdadeira felicidade em assunto. Is niet dat God wil ons tekort maken aan deze dingen, maar hij wil gewoon dat wij in alles gehoorzamen. Ja, pessoal, é que, como me vou dizer trove, Deus estima nós com amor eterno. Ik herhaal, God houdt van ons met een eeuwige liefde. Correto, então pensei em não que para nos sofrer, isso é dat negócio. En hij wil niet dat wij lijden, dat is alles. É que salva nós al final. Uiteindelijk wil hij ons redden. Pero tiende, ora que não há que quando vem delante, não pensa que acaba com restrição. Ainda não que para me gosta de mim, de meu matrimônio of de minha parte sexual, não te coi. Dus veel mensen die zien dit en dan gaan ze denken van ja, ze wil niet dat ik van mijn huwelijk ga genieten, maar dat gaat het er niet om. Juist Deus que para goza de minha vida matrimonial, juist que. Integendeel, God wil dat je
geniet ervan. En toen ik een party die assunto tambe. En hij wil ook deelnemen in deze situatie. Juist, que men não lube com Deus que tá parte de assunto. Hij wil deel uitmaken van deze situatie. Assim na Deus nota parte de assunto, wat um problema grande. Vanaf het moment dat God geen deel maakt aan bij deze situatie, dan heb je een groot probleem. Juist, você deve saber tu bisa ginang kamer aqui na ta onde angel aan die Deus tá su presença daar. Dus hier zegt bij de citaat, in de slaapkamer zijn de engelen waar ze hun zijn in de tegenwoordigheid van God. Então é presença é santo. Mire? En dat tegenwoordigheid is heilig. Pero esta bisa de meu cita e esta wordt assim, laat ons impuro, door die praktica ng impuro. Dus in dezezelfde citaat wordt gezegd dat er gebeurt dat alles wordt onheilig. Então, met een skip bij je bouwde visa lo que Dios ha dona como een bendición a para bira een maldición. Dus wat God heeft gegeven als een zegenen, wordt dan een vloek. Juist. Que me hago. De Senhor nota hami nos te mira wa corabon. Ta par de sita ma kwe. Assim met opi ma kwe. Par. Dit is er zijn heel veel citaten, maar ik heb alleen maar een paar citaten genomen. Pensei me de encourajar cada persona que e boek Adventist home. Child guidance. Como que. Studia na pabomes. Daarom wil ik iedereen bemoedigen om deze twee boeken te gaan lezen. Juist, voor jullie zelf. Correto, so, quizás we nota agree com me ave noite. Misschien ben je niet met mij eens. Ik ben nog eens eens com me tampoco. Je hoeft ook niet met mij eens te zijn. Pero je studia boekje pabomes. Maar ga voor jezelf de boeken lezen. Juist, dus pergunta eu bem bem trove kika sobra, pahasi. Dus ik ga terug naar de vraag van wat blijft over om te kunnen doen. Usa a criatividade que Deus te deu. Gebruik je creativiteit dat God aan jou hebt gegeven. Simpel as dat. Pergunta número 2. Vraag 2. Paixão, é amor, ok, lá não sou aqui definição. Mas diz copy paste. Nos cada pode mira. Sorry, is passie liefde? Ok, deve saber aí. Paixão é uma emoção forte, maneira rabia of ódio. Hier zegt het volgende. Passie is een sterke emotie, net als boosheid of haat. Paixão tem a ser usada também para excitação sexual forte. Passie wordt ook gebruikt om harde seksueel om over wakker te maken. Mm-hmm. Die harde seksualiteit. Que me é lost, é paixão, of é gane, tá desejo forte para possuir algo. Dus, dat je die zin hebt, dan lost die. Dan wordt het de hele... Ok. Aunque a nós usa é lost para desejo sexual de Bíblia, é lost significa algo mais cerca de kudishi. Dus wij gebruiken het woord lust. En dan, dat is meer... Sim, de maneira kudishi. Kudishi? Sim. Het is meer iets... Ik weet het woord niet, kudishi. Het is iets dat je begeert. Você quer dizer, não pode buscar ele, covet, em inglês. Não pode buscar ele. Não preocupar, irmão. Não te seguir buscar. Ik denk kudishi misschien is begeren. Zoiets. Iets die niet van jou is, dat je dat wil. Beneden. Ja. Wat zei je, zuster? Beneden. Beneden, dankjewel. Oké. Erik, mi nota vai lezen turcos, pero vou mirar também essa ideia book de Ellen White mesmo, vou seguir aqui definição de paixão. Os meus posar screenshot de ele sepa nos meus.
Oké, ga niet alles lezen. Dit komt ook uit een van deze boeken van Zuster hierbij. Over de passie, je maakt dan een screenshot. Nee, Kan je man. maken, kan je Juist. zelf lezen. Correcto. Mire, lento. Yo requinana sei da met een website conosci. Wat een mira tambe wak. A trobe. Escucha bom. Laten we nog een keer luisteren. Het is ook een website. Yes. Laat me just contestar forma aqui, né? Wak Romano, capítulo 2, versículo 1 y 2. Laten we het op deze manier antwoorden. We gaan naar Romeinen 12, de versen 1 en 2. Ele visa PC me roga vos romano para meio de misericórdia de Deus, para apresentar vosso corpo não como sacrifício não vivo e santo, aceitável para Deus, qual de vosso serviço espiritual de adoração. 2. Não seja conforme o mundo aqui, mas seja com transformar para meio de renovamento de vossa mente, para vosso por comprovável que é bom e agradável e perfeita vontade de Deus. Wat aqui apóstolo Pablo de visa? Hebben jullie gezien wat de apostel Paulus zegt? Wat hoop je nós, wat nossa drente, nossa salifa mundo drente igreja. Veel van ons zijn uit de wereld gekomen en in Jezus binnengekomen. Pero também nós temos natureza, sei wat de banança de igreja se of não, nós temos a natureza pecaminosa. We hebben nog steeds die natuur. Al ben je in het kerk of niet in de kerk opgegroeid. Nós todos temos a natureza pecaminosa. Wij allemaal hebben dat natuur. En de Deus tem que transformar a mente aqui assim espiritual. En God moet onze gedachten, onze hersenen helemaal transformeren om Om spiritueel te worden. Juist. En de outra bisa era para posso por comprobado que é bom e agradável, perfeita vontade de Deus. Oké? Om zo te ontdekken wat God van u wil en wat goed, volmaakt en hem welgevallig is. Juist, pessoa die com em mente carnal não pode agradar a Deus. De vleeselijke mentaliteit kan God niet wel behagen. En não pode guardar nem mais que não está bem. Hij kan niet de 10 geboden eren, omdat het gaat niet. Pensei Pablo de cambio me se vindo em mente, cambio me se vindo espiritual. Daarom moet een verandering komen, een geestelijke verandering. En toen hebben we mira coisas diferente. En dan kan je de dingen anders zien. O musicano que você escuta tá cambia. Sorry broeder? O musicano que você escuta tá cambia. De liederen die jij normaliter luistert, kan ook veranderen. E quando que você vai na televisão tá cambia. Dingen die je op tv kijkt, gaan ook veranderen. E boeken que você lees também tá cambia. De boeken die je leest, gaan ook veranderen. Bo conversação tá cambia. Je gesprekken die je houdt, gaan ook veranderen. De outra palavra, tudo costa bij cambia. Dus met andere woorden, alles gaat veranderen. E ainda de começar a wak meneer, essa aqui da brua, ela vira laf, ela vira sai. Ah, tu reconhece wat het is, Dan hoor je van mensen, ja, maar dit is saai, dit is anders geworden, dit is saai. Dat hoor je allemaal. Ja, espero dat in mente Deus cambia ook, ela vira de acordo com Deus lei. Maar is de mentaliteit dat veranderd is en die gaat akkoord met de wetten van God. Oké, eu pergunto também, met de estima wo, como met de estima, onde estimação tá wo? Dus de vraag komt van, ik hou van, waar is de hou van? Ah, estimação. Tá coração que bate aqui te estima, ou tá aqui te estimação, não é da bing, não é da nance. De hou van komt van de haber. Waar is dit hou van begonnen? Waar? Paixão versus amor. Paixão versus amor. Dus passies versus liefde. Oké, pensei de bisavo ding wak. Dat ding in mente é amor e tá. É amor que ding in mente.
Dus de liefde zit in je hersenen en je mentaliteit. Juist, ik denk dat we zeggen, amor verdadeiro solamente de Cristo weet de bing. Daarom, de echte liefde komt alleen van Jezus. Paixão não, amor. Passie niet, liefde wel. Você deve dizer, nós te estima, a sombra Deus estima nos promete. Wij zeggen, wij houden van omdat Jezus van ons eerst heeft gehouden. Que Deus não tem paixão para nós, dat tem amor para nós. Dus God had geen passie voor ons, maar hij heeft liefde voor ons. Ja, então é amor e que põe de nós cada para nós possível estima. Outro não estima nosso esposo não dame. En die liefde wil hij in ons zetten, zodat wij liefde kunnen hebben voor onze man of voor onze vrouw. Oké, que men Deus a criar nós com hormonen nang, wat mira nang, dat na tour. Nog een keer, broeders. Deus a criar nós com hormonen nang. God heeft ons gemaakt met de hormonen. Oké, en tu inimigo sa con trigger cada de con hij. En de vijand weet hoe kan hij deze hormonen laten vallen, zou ik zeggen. Oké, we zo orma bisa biava sa tu canti por exemplo música. Net als bijvoorbeeld vorige keer hebben we gezegd over muziek. Juist, então eu ene ponto, oké, ta. Steven, porque we sabe de muziek die Dios me tengo bij pone para uma noite romântico. Dan ga je Steven vragen van wat? Moet ik muziek van God zetten om een romantische avond te hebben? Escucha bom e pergunta. Me tengo pone muziek die Dios para mim ter uma noite romântica com me casar? Ai, não, Steven, van sério. Muziek die Dios romantisch? Sim, gospel. Goddelijk muziek hebben om een romantische avond te hebben? Ban sério, Steven, ban sério que Koran. Steven, laten we wel serieus zijn, hè? Pero atrobe, quem é originador de matrimônio? Dios of diablo? Nog een keer. Wie is de oorsprong van de huwelijk? Dios of diablo? God of de duivel? Quem a inventar seks ding matrimônio? Dios of diablo? Wie heeft de seks binnen de huwelijk verzonnen? God en niet de duivel. Nou, maar die Dios of diablo? Door God of de duivel? Juist. E contesta dat logicamente dat Dios. De logische antwoord is God. Que menta muziek de Dios me digo pone. Como nos que nos volte, me não pone muziek secular of muziek die diabel pe kobira boom. En dat klopt. Dus hoe dan ook is muziek van God die wij moeten zetten en niet de seculaire of de wereldse muziek van de duivel. Juist. Que men pode dizer, um beetje me daarbij mostrar. Pode dizer, nós devemos me nota eens. Ik ga het zo meteen zoeken. Je kan zeggen van ik ben er niet mee eens. Para trove, não me het eens. En ik zeg dan ook, je hoeft niet eens met mij eens te zijn. Simplesmente me te invitar tu rende, studeer para mês. Ik wil alleen laten zien dat je kan het zelf voor jezelf bestuderen. Zo we moeten een instrumentaal, oké? Een instrumentaal, oké, netje, pero tocado y gente dan consagrar. Je kan wel een instrumentele muziek zetten, maar die gespeeld worden door mensen die heilig zijn, die van God komen. Ja, is was die kom Bijbel de wisse nos guarda ook mente riba turcos, coração de mente, waar mente riba turcos. Omdat de Bijbel zegt duidelijk, bewaar je gedachten, je hersenen van alles. Ja, is als je turcos pa e gloria de Dios, turcos. Dus doe alles voor ter ere van God. Turcos. Alles. Juist. Oké. Agora, agora laat me projectar, exact. Nós temos a website aqui, AG White Writings.
Hebben jullie deze website ooit gezien van zuster Ellie bij de Writings? Oké, we willen eens een boek. Music, its role, quality, and influence. We kunnen op de schermen zien de titel van het boek. Lezen. Oké, lezen. Ik ga dan mee op lezen. En dan laat me just komen piden, sorry. Oké? Ik ga alleen maar een stukje lezen. Oké, laat me bij dit versículo. Dat is Hasi turcos paquico e gloria di Dios. Por 1 Corinthians 10:31. Ik ga terug naar 1 Corinthians 10:31 die zegt: doe alles ter ere van God. Oké, vamos beca wo, tienes cita te abo. Sim, Deus está worden glorificado door die cantica nan. E alabanza nan. God wordt door liederen geëerd. Juist. Dat is door die coração puro, llenaco amor y devoción nadie. Door heilige, pure harten die toegewijd zijn naar hem. Oké, dus wacht, se we botar música secular maneira, me quebo paga e luz. Oké, nós agora diz que aí, Claudius Philips, me quebo paga e luz. Bonita cantiga, no? Als wij seculaire liederen zitten luisteren, net als die ene die zegt, doe de licht uit. Ja, is correct, esta cantica secular. Oké? Dat zijn wereldse, seculaire liederen. Então, Deus visou aqui de visou, tem nada mais ofensivo den vista de Deus. Er is niks meer offensief in de ogen van God dan dat. Juist, oké? Koesnango ta mostra eigenlijk música instrumental of display of music, show of je wist música instrumental. Dizer assim, mais fácil. Oké? Ja, instrumentale muziek die seculair zijn. Juist. Mien que men conhecendo de uma parte de nota consagrada. Dus als wij instrumentale muziek zitten beluisteren die niet van God komen en wij doen mee met deze zulke muziek. Dan nota sendo melodia de een coração na Dios. Dan zetten ze geen melodie in hun harten voor God. Oké, me dá recomendável lezen inteiro capítulo para vocês. Ik adviseer je om de hele hoofdstuk te gaan lezen. Ja, ze zeggen dan met een ander boekje, of ja, met een boekje, een ander boekje, music, lezen is even voor vocês. Dit is een heel goede boek om te gaan lezen. Ja, is que me decía que coma, pero mi papá cuento que noche. Het zegt nog veel dingen, maar ik kan niet alles gaan op dit moment gaan lezen. Oké, dus dat trove, usa bo creatividad. Dus nog een keer, gebruik je creativiteit. Juist, en tot toerwak, en tot met de clausura pregunten aan que cite aqui. Ik ga deze vragen afronden met deze citaat. Waar je mi sabo peligro. Mi sabo peligro. I know your danger. Ik weet je gevaar. Oké, si we perde confiança ding et testimonio dan. Als je verliest je vertrouwen in de getuigenissen. Lobo desvia voor die verdade die Bijbel. Dan ga je desvia. Verwaard. Je gaat afwijken van de Bijbel. Er is een taal die medo que hopi en de lot om een position que te pone en duda. Ik was heel erg bang dat mensen een positie zou krijgen waar ze gingen twijfelen. Juist, ik denk mi angustia baboso, alma mia advertiboso. En door in mijn angst heb ik voor jullie gebeden. Quanto gente, no, adverti. Hoeveel mensen heb ik gewaarschuwd? Juist, quanto gente lo attende en advertencia? Hoeveel mensen zouden deze advertenties of waarschuwingen luisteren of aannemen? Oké, we moeten boelen bij een party con lila.
E devi sapere, Dios y Satanás nunca te traen juntos. No lo olvides qualquer humano. En deze stuk zegt dat de God en de duivel werken nooit samen. El testimonio, sea esta carga, es sello de Dios o es un de Satanás. El testimonio, nan, sea esta carga, es sello de Dios o es un de Satanás. Oké, de getuigenis. Of ze hebben de zegen van God of van Satan. Juist. Que men de outra palavra, não pode mesclar nada de mundo ding mi matrimônio com o santo. Dus in een huwelijk dat heilig is, kan niks met elkaar, wat de waarheid is en wereldse dingen met elkaar mixen. Ja, dus omdat Deus é santo, ele criou matrimônio santo, então esta ding, esta junto conosco de matrimônio. Dus omdat God heilig is, heeft hij een heilige huwelijk gemaakt en dat wil hij met ons zijn. E ele disse, seja santo, maneira amita santo. En hij heeft gezegd, wees heilig zoals ik heilig ben. Que men op brua cos no santo, ding mi matrimônio, pisando que tá bom. Je kan niet dingen in verwarring brengen en zeggen dat het goed is in mijn huwelijk. Juist, nota quadra. É nota quadra. Het klopt niet. Ok. Agora, me depois você trove. Não rabe comigo, rabe que palavra de Deus. En nog een keer zeggen, word niet boos op broeder Steven, maar word boos op de woord van God. Dus o teto pensamos, é simplesmente leesa. Isso conta para mim também. Dus broeder Steven zegt, ik lees alleen en dat gaat ook voor hem en voor mij ook hier. Ja, is você tem bem, ora quando escute com aqui, não te sinta na mes ofendi. Als mensen dit luisteren, dan worden ze gelijk ook boos, toch? Maar nem avisa Jesus, ora Jesus avisa fariseu na é verdade. Na sinta na mes ofendi. Toen Jezus de fariseeën de waarheid vertelde, voelden ze zich aangesproken. Pero versículo 3 de visa malo contesta e avisa, turmata comitata celestial, no a planta, lo guardo ranca cu raiz cultur. Dus als we lezen in Matthäus 15 Sim, diz 3. en de verse 13, en dan zegt hij, turmata comitata, isso é não pode ser. Ok? Yes, esse ele diz contesta a ribe pergunta na minha romana. Deze waren de antwoorden op de twee vragen, broer en zuster. Ja, sowieso, corabonga trove, que capítulo na estudia na pavo mês. Nog een keer herhaalt broer Steven, ga deze hoofdstukken zelf bestuderen. Ja, als je oração, laat Deus papi kugo guiava, maneira tingo vai fácil. Ga in gebed en laat dat God zelf tot je spreekt. So, a mim não tá quem para bisa nu vende kiko nam tinko ase. Dat Deus de bisa, na mim não. Dat broeder Steven zegt, ik ben niemand om aan jou te zeggen wat je moet doen. Dat is God degene die dat zegt. Correto. Maar wanneer zo a mim tengo obedecer lo que te parece que bi me também men ko Google. Não tem verschil. Ik moet ook gehoorzamen, net als jij. Dus ik heb geen andere keuze of wil. Ik gehoorzaam ook. Juist. En toen jullie het de bisa, avenochi. En vanavond zegt hij het volgende. Ele bisa o douche, a que não se chega na tema. Douche van cap e na raiz e lago nos pordo na outro e lubida. Oké, we zijn gekomen bij het thema van schaat. Laten we alles vanaf het wortel afsnijden. Laten we elkaar vergeven. Vergeven en vergeten. Juist, netjes. En vergeten. Correcto. Que me hago, dus a binta deal com e pareja dem problema foi les 1. We zijn aan het studeren de problemen van de echtpaar vanaf les 1. Juist. Dus a mira com e primeira les da visa noviazgo e matrimônio bouw die ataque. Zit de les 1, tema 1. We weten dat les 1 noviazgo, verkering
Verkering. En huwelijk. En Bo- ja, we hebben de eerste les was verkering en huwelijk. Bouw die attacken. Onder de... Over... Sim. even kijken. Over de aanval van de duivel. Juist. Entonces, mire que o inimigo tá é chief, é maior ding da je relatie aan die ende. En de vijand is de grootste, degene die de relaties wil kapot maken. Dus we weten teta é boosdoener. En we zeggen hij is de boosdoener. Juist. Het is hier bij relatie de een crisis, maar depois é mais puxa carta divórcio, waar we divorciar. Pacau. Hij brengt de relaties in een crisis. Daarna gaat hij zelf hun helpen om tot scheiden te komen. Juist. Pero é crisis abini, é divórcio abini, of por abini. De crisis of scheiden komt doordat. Juist. E por abini deve que nós a permitir inimigo a acesso de nos casos. Dat komt doordat wij permitteren dat de duivel binnen onze huizen komen. Juist. Of komen. Ja. Ok. Pero nada, Deus te bisa, e também perdonar-nos, e também lubidar mesmo que passa. Maar geef niet. God zegt, ik ga vergeven en ik ga vergeten alles wat is gebeurd. Dat pensei como indivíduo, nós também me se ser não custa perdonar outro. En daarom de dag van vandaag, wij als individu moeten ook kunnen vergeven. Dus het bisa de Mateus 6, se nós não perdonar outro, dan deve dan? Daarom zegt in Matthäus 6, als wij niet vergeven, Juist. de schuld van anderen, Juist. Nós staat com o cielo tampouco não perdonamos. dan onze Vader die in de hemel is, kan ook ons niet vergeven. Ja, es que minha esposa ou esposa a falha, Deus quer para nos perdonar. Als mijn man of mijn vrouw de fout is ingegaan, God wil wij leren vergeven. Juist, of vice versa. Perdonar. Hoop importante, perdão. Dus andersom, ja, vergeving is heel belangrijk. Vergeving. Juist, meneer de wisse que how to forget like God. Forgive and forget like God. Como nós perdonar e olvidar maneira Deus. Hoe kan je vergeven en vergeten zoals God dat doet? Ok, dus agora nós vai passar de estúdio. Se o tempo te permitir. Wanneer wij door de studie doorgaan, als de tijd ons toelaat. Valo, vou pôr uma mesa hoje noite, Steven. Vá, banda servo. De que me pôr perdonar e olvidar. Dan ga je aan vragen, Steven, hoe kan je dat doen? Vergeven en vergeten. Vou perdonar sim, pero olvidar sim, sorry, Steven. Nunca mais me de olvidar agora. Ja, ik kan wel vergeven, maar vergeten? Sorry, ik denk niet dat ik kan ooit dat vergeten. Wat ik kost que laat ik komen, Steven, hamas. Me olvidar agora. Dus Steven, wat hij of zij dat heeft gemaakt tegen mij, dat zal ik nooit in mijn leven vergeven. Para pergunta, juist, para pergunta de bal to biri van nos personal a noite. Maar de vraag gaat hij omdraaien en die komt persoonlijk tegen ons dan. Como que para Deus assim é paavo? Como indivíduo. Hoe wil jij dat God het wel doet bij jou? Porque para Deus pensava que me te perdonar, pero me te queda corda que botava tal coisa. Oké, hoe wil je dat God jou vergeeft? Maar dan gaat God zeggen van ja, ik blijf wel herinneren hoe jij vroeger was. Oké, cada vez com coisa, agora bom, botava da horta, botava ladrão da. Assim de Deus te funciona? Stel je voor, als je vroeger of je een dief was. De Deus que derale com ladrão, het que je maar ladrão. En dan blijft God herhalen, ja, je bent een dief.
Pero Dios deve ahora perdonar una de tire picanan. Maar wat zegt God? Als hij vergeeft, waar gooit hij de zonden? En deve altijd in fondi la mange de tiranan. Hij zegt dat hij in de bodem van de zee, hij gooit ze daarin toch? In outra palavra, nota tres en back di lanti. Met andere woorden, hij brengt ze niet naar voren terug. Lo que pasa, a pasa. Laghe, leave it behind. Van pa di lanti. Dus wat is gebeurd, laat het achter, gaat gewoon voorwaarts kijken. Ja, is so é atitude que da tres passado di lanti, de atitude de Satanás. Omdat de manier van het verleden naar voren te brengen, dat is een attitude of een manier van de duivel. Ja, is so teta que demonstrar bo weak point nang, bo malu nang, teta que the point nang ribo bo toch? Nog een keer broeder, sorry. Teta que demonstrar bo malu nang, bo falho nang, bo que tu vai que deral bo falho nang. De duivel is degene die blijft jou wijzen naar jouw fouten herhalen. Hij is degene die dat doet. Juist. Percebe de Zacarias 3:1. Daarom lezen we Zacharias 3:1. Ele disse, ora ela mostrava sacerdote, sumo sacerdote, Josué para delante de ángel do Senhor, e Satanás para na mão direita para acusar. Ok? De Revelação 2 também é acusador de nós urbanos. Que está acusando de dia e a noite. Ok? Acusador. We zien dat hij is onze aanklager. In de openbaring lezen we ook dat hij onze aanklager is. De en hij dia e a noite. Hij klaagt ons overdag en ook 's avonds. Ja, is que men Deus não verwacht seguro se passa de santuário. En God verwacht dat wij door de heiligdom te leer zullen we doorlopen. Que nós por assim, em cada passo que nós para, les, uma experiência nova. Dat wij elke stap dat wij deed in de heiligdom leer, of in de heiligdom, dat wij kunnen bestuderen en leren. Juist, maar como pareja of como indivíduo, nós chegamos no altar de sacrifício. Omdat wij zijn als echtpaar of als individu, zijn we aangekomen bij de altaar van sacrificio. Ja. Sacrificio, van opoffering. Juist. En toen nada não sabe que a mim mestra muri, e vet mestra waru kima, e orgulho. Dus in het binnenhof, ik weet dat ik moet sterven. De vet moet verbranden. Ja, is orgulho, e picar mestra muri inang. Mijn zonde moet dat daar dood. En toen junto que sacerdote nós seguir bij, para meio de fé, de lavamano. En terwijl wij doorlopen met de priester bij de waterafvoer, water. En toen ideia nós mestra seguir com a experiência, nós mestra mira nos condição para nós poder entrar no lugar santo para meio de fé. Nog een keer broeder, sorry. Dus ne lavamano nós mestra mira nos condição, humilhando nos mes. Bij die wasbak moesten wij onze conditie inzien, onszelf inzien. Ja, is agora nós estamos humildes, e que Deus por si a nós está ready para dentro do lugar santo. En wanneer wij nederig worden, dan zijn we klaar om over de heiligdom te leren. Ja. Anterior nós está dentro do lugar santo e nós está passando bij na mesa de pão. Dan komen we in de heilige plek en dan eten we van de brood van de tafels. É palavra de Deus, Cristo Jesus. Juist. E sim, segundo avançar no altar de ciência, e candelário. En hoe wij verder gaan, dan zien we de kandelaar en dan zien we de reuk over altaar. Segundo se estuda a palavra com oração,
worden iluminados por meio do Espírito Santo. En terwijl wij het woord van God bestuderen en worden door de Heilige Geest begeleid, Agora nossa mente está sendo transformada, está sendo renovada. Mireu? en dan worden onze hersenen, onze mentaliteit gerenoveerd. Então agora nós podemos compreender que é bom e perfeita vontade de Deus. En dan kunnen we begrijpen wat is het goed en perfecte wil van God. Como indivíduo e também como pareja. Als individu, maar ook als echtpaar. E agora nós passamos em experiência aqui, e agora nós podemos dialogar Santíssimo por meio de fé. En als wij door deze Experiência. experience, ja, Ervaring. hebben we door geloof meegelopen, dan zijn we bereid om in de heilige der heiligen binnen te gaan. Ok, dus como pareja of indivíduo, dingen lezen, nós chegamos aqui na lugar Santíssimo. Als echtpaar of individu, door deze lessen zijn we nu binnengekomen in de heilig der heiligen. Ok, então agora, que nós também há em ding? En de vraag is, wat gaan we daar binnen treffen? Dus a ideia não está bem agora, caminho de Deus que vira uno conosco. Omdat daarin wil God één met ons weer zijn. Dus esse santuário se vai purificar, de verdade? Daniel 8:4. Of dia de expiação. Ja, omdat het heilige moet gezuiverd worden. Ok. Dus de outra palavra também perdão e reconciliação do lugar santíssimo. Dus met andere woorden, in de plek van de heilige der heiligen, komt er verzoening en vergiffenis. Ja, is que mendi, lo que pica, se kuta separar e dois não gostava da uno. Lo que pica as. Omdat zonde heeft scheiden gebracht. Sí. Anterior lo que Dios que hace del lugar santíssimo, tá? Hace nan uno back. En dan porta uno. Oké, en wat God wil doen is in de heilige der heiligen is verzoening en één maken. Dat ze allebei één wordt. Juist. Dus esposo me se vira uno com Deus, esposa me se vira uno com Deus, die van mes. Dus de man moet één worden met God en de vrouw moet één worden met God op zichzelf. Então cada não porta uno com o outro também. En daarna kunnen ze allebei één zijn met elkaar. Dus die combo não por duna lo que bono tem. Omdat je kan niet geven wat jij niet heeft. Ja, se você não tem Cristo, você não tem amor. Se você não tem com Cristo, você falta de amor. Als jij Jezus niet hebt, dan heb je geen liefde. Juist. Você amor também de Omdat liefde komt van Jezus. reconciliação também de Verzoening komt van Jezus. perdão também de Vergiffenis komt van Jezus. solução também door de Oplossing komt door Hem. Juist, que mendi reconciliação é necessário para nós. Dus verzoening is nodig voor ons. Pessoal, solamente a palavra reconciliação tem que como, assim nós compreender. Omdat het woord verzoening laat ons zien of laat ons begrijpen Que estava de ter of tem uma separação entre nós e Cristo. dat er een scheiden is tussen mij en God. Juist, of het também entre a pareja para com o outro. Of ook tussen de man en de vrouw tegenover elkaar. Ok. Agora, que Deus quer fazer em el lugar santíssimo? Nou, laten we kijken wat God wil doen in de heilig der heiligen. Ok. Pessoal, me imagina-me uma vez que Deus passa nos de experiência aí. Omdat ik kan me voorstellen dat
als God ons door deze ervaring met ons meeloopt. E quer ensinar-nos les como indivíduo of como pareja. Hij wil ons lessen leren als echtpaar en ook als individu. Suppose nos mente nang mesra waru transformado em processo aí. Dat onze hersenen, onze mentaliteit moesten getransformeerd worden in die proces. Significa que e cos não me se volve repetir trove. Dus de dag van vandaag betekent dat dat moet niet weer herhaald worden. Algo outro bobini, como tingo vai back no mesmo caminho. Iets anders moet komen zodat jij teruggaat naar dezelfde. Yes, iets, no, que mende algo outro por bili, dus bopo faia de algo outro. Oh, sorry. Er kan iets anders komen dat je teruggaat, toch? Juist. En daar wordt de bolle repetir processo. En dan ga jij weer hetzelfde proces weer herhalen. Juist, maar dan ook wat ik er kairi bemenko in de bij. Niet dat je elke keer faalt. Dat gaat niet zo. Ja, we zullen nog avançar. Dan ga je niet vooruit. Juist, het carbon. Dios heeft ons avançado in onze relatie con Hij, de santificatie. Dus goed herinneren, goed denken. God wil dat wij vooruit gaan. Dat wij vooruit gaan in de relatie met Hem. Ja, het is een crescimento continuo que da cresce in Cristo Jesus. In onze relatie. Dus we moeten continu groeien in Jezus. Juist, mesmo com o nosso matrimônio também, we sabe, é school de qual nunca nos lo gradua, matrimônio. Dus net als in de huwelijk is een soort school dat we altijd blijven leren, broeder. Juist, nos lo gradua. We zullen nooit gradua. Ja, zal nooit slagen, laten we zo zeggen. Ja, we zullen nooit afgestudeerd worden. Juist, nooit afgestudeerd, ja. Correcto. Dus avô, que Deus quer hacer? Nu, wat wil God doen? Ok. Dios avô, lo que quer hacer, dentro de sakita, ayúdenos prevenir. Nou, wat God wil doen in dit allemaal is ons prevenir, juist. Ons voorkomen. Juist, para ecos no passa. Ik advertir-nos, prevenir. Dus hij wil dingen voorkomen, hij wil ons waarschuwen. No, prevenir. Ja, voorkomen. Juist, pecos no llega sin a leu, começa a pedir perdão mês. Dat de dingen niet zo ver komen dat jij vergiffenis moet gaan vragen. Tem een probleem in onze relatie, para nós temos que pedir perdão of nos separar of divorciar. No, preventie. Dat het zo ver komt dat er problemen komen in onze huwelijken, dat wij moeten vergiffenis gaan vragen of dat er scheiden komt. Hij wil dat allemaal voorkomen. Juist. We zeggen de bezig in Selected Messages, boek 2, mensaje selecto, tomo 2. Daarom zeg hij in deze boek, Select the Messages. Het is ons die preventie te bal un livre de cura. Eén ons van voorkomen kost 1 libra, half. Dat is een half kilo, een pond van genezing. Juist, correcto. Dus é prevenção te hoop importante para depois ter buscar cura. Dus voorkomen is heel belangrijk, zodat dat je geen genezen hoeft te gaan zoeken. Correcto. Mesmo com o matrimônio e mesmo com de nossa relação com Cristo. Het telt voor de huwelijk en ook telt voor onze relatie met Christus. Juist, de contexto de saúde, waar que devemos de Maranatha. Laten we kijken in het boek Maranatha. De contexto de saúde, het conta mesmo com cultura outra coisa. In de context van gezondheid, broeder? Ja. Het conta também de outra coisa. Oké? En dat ook andere dingen. Juist, minuto bij lezen interessita, saca su screenshot, nos pode ser para no mês. Ok, pero waar que...
screenshot van maken. We gaan niet de hele citaat lezen. Het is een nang meester bira inteligente tocante maleza nang. Su causa, prevention y curación. Ze moeten slim worden. ¿Sí? Even kijken, ze moeten slim worden. Wat over ziektes. Juist. Causa, de oorzaak. prevention y curación. Juist. Maar mire, dus Dios que hace nos inteligente dingen caso no hay. God wil ons slim maken in zulke situaties. Ja, isso também é um processo doloroso para bij cura back. Omdat het wordt een heel pijnlijke procedure, zodat het weer gaan genezen. Ja, is precies. Ela wordt prevenir, omdat die meste de cura. Als het was als dit was daarvoor voorkomen, dan hoeft er niet genezing te hebben. Ja, is que men die economische jega sina leu comida bisa, mieke divorcia. Dus de dingen moet niet zo ver komen dat je gaat zeggen van ik wil scheiden. Of separar. Of uit elkaar gaan. Of min kebo mas. Ik hou niet meer van jou. Kosna zini. Zulke dingen. Kiko te pone expression ai bin. Wat maakt dat deze dingen komen? Ja, is te pensar aqui, nós temos que ir back na princípio, para que crisis a começar. Daarom moeten we teruggaan naar de principes voordat de crisis was begonnen. Oké. De boek de Malaquias, nós agora nós lê toch? Malaquias, capítulo 4, versículo 6. En het boek Malachia, hoofdstuk 4. Juist. Versículo 6. Even wachten broer, Malachi toch? Sí, Malaquias. Ik heb alleen maar in Nederland hoofdstuk 3. No, 4, também tem 4, denk ik. Oké, ja. Juist, versículo 6. Ele avisa. E, ele avisava assim, versículo 5, la mico é 5. Sorry, 4. De novo dirisa 3. Mico é 4 mesmo. Corda a lei de Moisés, me servido estatuto e ordenança que me ordenei na hora para inteiro Israel. Mira, me também manda profeta Elias cerca vosso, promete a venida de grande dia terrível e terrível de Deus. Kiko, tem mensagem que Elias lo vincune. Lo é restaurar o coração de Etatanan, pa Eyunan, e coração de Eyunan, pa etatanan, pa mino bini e afligi etera com maldição. Ok? Que men, é mensagem de Elias, mestre bini. De verdade? Dus het boodschap van Elia moet komen. Juist, ok? Het is mesmo mensagem que Juan também vincule. En het is dezelfde boodschap van Johannes die hij had gebracht. Oké. Agora, we noite sowieso mino por bij dingen massa leuke mensagem. Helaas, vanavond kan ik niet te ver gaan met het boodschap. Ja, is maar pone dice base para mañanos clausura e les aqui. Número 9. Ik heb alleen de basis neergezet, zodat we morgen gaan we deze thema afronden. Ja, is maar zomaar die kon nos meester bij eure de die en kan sobra. Waarom? Omdat we moeten verder gaan in de dagen die nog overblijven. En quanto, so é outro tema, não comida bij cover, met de despese seminário, met de 2 temas. Omdat die andere thema's dat ik ga overbrengen, zal na de seminaries, ik heb nog 2 thema's om te brengen. Maar boelen dan over, we sombra mieke que parte de justificação, santificação e glorificação. Ik heb ze overgeslagen, dat ik wil het deel van, nog een keer herhalen broeder. Justificação para meio de fé. Rechtvaardigheid. Rechtvaardiging door middel van geloof. Ja, santificação também. Heilige, santificação toch? Heiliging? Juist, heiligheid, zie.
Ja, heiliging, ja. Juist. Waarmee die fe? Door geloof. Y glorificación. Juist. Glorificatie is ere, toch? Waar komt het ook weer? Glorification. Even wachten, broeder. Verheerlijking. Oké. Dus, is er ons bij deal kunnen aanbieding. En die dan korrect. Zullen we deze 3 stukjes ook brengen in de dagen die nog overblijven? Oké. Dus zo we komen ons erbij. Kom je samen janke mensage. Kom ons erbij zie mayanke mensage. Hoe gaan we dit morgen doen? Morgen, dat is... Kom ons erbij zie. Juist. En toen ons zie sineki. We zijn onze kabeki aan dan met sineki. En we gaan zo verder in Matthäus 3:10. Juist. En dan zou ja kawa haatje te ponen na raiz die je palo na. We zijn tur palo con nota doen een boom fruta te worden gekap y tirada in candela. Mire? Dus onder nos tingo bij deal com assunto na pana no lantamas na raiz. Waar moeten wij gaan zodat deze dingen niet weer groeit of gaan opstaan? We moeten teruggaan naar de wortels. Juist, het enige bij kap en problemen bij no lantamas. Daar gaan we daar gaan we kappen zodat de problemen niet meer gaan weer groeien of ontstaan. Jij bezoekt nog een meer mas divorcio. Omdat we willen geen scheidingen meer zien. Dus nog een meer separatie mas. We willen niet meer zien mensen uit elkaar gaan. Dus nog een meer gente abandona Jesus mas. We willen mensen niet meer zien die Jezus verlaten. We zijn ons erbij kap en raiz, kap turcos, kap en no lanta mas. En daarom gaan wij de wortel kappen, zodat deze dingen niet meer ontstaan. So ti menos te corta de um pida taki, en dan pensa no, en dan cresce mas, pero la bola cresce riba nos. Soms denken we knippen een takje en dan dat niet meer niet gaat groeien, maar dan groeit het weer. We zijn gewoon bisa untu, dingen mensaje die Elias. En daarom Johannes, samen met de boodschap van Elia. En we zijn preparar coração daarmee. Sorry? Mensen preparar coração daarmee. Hun moesten de harten van de mensen voorbereiden. Pero também ela bisa começa pone haatje na raiz die palo. Daarom hebben ze gezegd dat we moeten de bijl ook in de wortel zetten, toch? Sim, maar mensen pone haatje na raiz die palo. Dan moeten de bijl zetten bij de wortel van de boom. Juist. Que men dia we nooit meer aan van ons voor clausura. Dus lieve broers en zusters, we gaan vanavond afronden. Juist. Que we te spera até assim na leu Deus a papi conosco we noite. En ik hoop, broer Steven, hoop van harte dat God ieders hart heeft gesproken. E me da bolbe repetir a trove. Tour es aqui nan tapa sombra Deus está estimado. En ik blijf herhalen, deze dingen allemaal zijn omdat God van je houdt. Juist, então ela encarga-nos que ministério de reconciliação. Hij heeft ons vertrouwen met het ministerie van verzoening. Que Deus den Cristo a reconciliar o mundo com o mês. God en Jezus heeft de wereld verzoend in zichzelf. Então você ela dona nosso mensagem aqui para nós por compartilhar com outro não. En daarom heeft hij deze boodschap aan ons gegeven, zodat wij met anderen kunnen delen. Você me avisa que o mensagem aqui tá o mensagem de amor verdadeiro para conosco. En daarom zeg ik dat deze de ware boodschap is voor ons. Mas o Deus que vira uno conosco promete que vir. Omdat God wil één met ons worden. Promete que vir.
ribe nubi nan di cielo. Sorry, broeder? Promei che bin ribe nubi nan di cielo. Voordat hij in de wolken terugkomt. We zullen wisse biaki no te bin pa muri pa picar, si no te bin pa busca, snanko a spera. Ibaje. Omdat hij zegt, hij komt niet deze keer om te sterven voor de zonde, maar om degene te nemen die op hem wachten. Je pergunta da we noche, porque pone bo mes klaar pa topo com o Salvador? En de vraag van vanavond is, ben je klaar om Jezus of onze redder te ontmoeten? Dus het ingani topa ku ami I abo a we noche. Heb je zin om hem te ontmoeten? Zo bedoel je, broeder? Ja. Het ingani topa ku ami ku abo. Heb je zin om hem te ontmoeten? Het ingana di topa ku ami ku abo. Oké. Hij wil met ons ontmoeten. Juist, pero é que topa ku nos tem el lugar santíssimo. Maar hij wil ons ontmoeten in de der heiligen. Deus pergunta ta we noche. Bo ta ready, ami ta ready pa topa ku ne ding el lugar santíssimo. Dus het vraag is, ben jij of ben ik klaar om Jezus te ontmoeten in de der heiligdom? Jesus está willing para ajudar me com. Ele está willing é que ajuda nós. Hij wil ons helpen. Je pergunta a noite, lobo que para Deus ajudava? En de vraag is, wil jij dat Jezus jou helpt? Ele promete diz, Senhor, ajuda-me a noite so me que topa cubo, que mira uno be cubo. Voordat je zegt dat je wilt dat hij jou helpt en ik wil één met jou worden en ik wil je ontmoeten. E me diz, Senhor, ajuda-me a noite para quitar turlo com algo de strobami de porta uno cuba a noite. Dan wil ik zeggen, help me om alles te verwijderen die mij stoort om een relatie met u te hebben. Ajuda-me a pôr e hache na e raiz de problema não. De picar. En ook de bel zetten daarbij de wortel van de zonde. Juist. E assim é com nada e nada mais por separar-me for de Deus. Zodat niks en niks mij kan verwijderen van uw liefde. Laten we ons reza we noite. Laten we in gebed gaan. Dade de amor a we noite, bo palavra a word predicar. Lieve Vader, uw woord is gesproken vanavond. Senhor, ba papje go pueblo a we noite. Vader, u heeft uw volk gesproken. Pessoa de como demonstrar, Senhor, que realmente é lo qual você sente para nós. Omdat u heeft laten zien wat u voor ons voelt. Apesar que nossa peca e falha contra você, Tata. Ondanks dat wij zondigen en fouten maken. Apesar que através de nosso matrimônio não, nós acende, nós mostra luz falso no mundo, que não te digo. Ondanks dat wij door middel van de huwelijken een valse licht van de wereld laten zien. Door die nos orgulho, nos não quer ba cabeça para outro em casa. Door onze trots, omdat we willen onze hoofden niet buigen voor elkaar. E nossa professa toch die tabo servidor não. En wij professeren toch dat wij dienaars zijn van u. Pero a palavra de bisas nós. Uw woord zegt wij. Que se nós não estima outro de verdade. Als wij niet echt van elkaar houden. Mundo não pomira que nós tabo discípulo. Kan de wereld niet in ons zien dat wij discipelen van u zijn. E nada mira que nós estamos mentiroso. En dan zien ze dat wij leugenaars zijn. Você perdonar-nos e picar na eu, Tata. Daarom vragen we vergif voor die zonden.
Que nossa falha de mostrar o caráter de Cristo através de nosso matrimônio. We hebben gefaald over het karakter van Christus door onze manieren De nosso matrimônio, não. en onze huwelijk. E também como indivíduo, não. En ook als individu. Juist. We zijn tata perdonar-nos, Senhor Deus. Daarom, Vader, vergeef ons. We zullen realmente nos também que estimar a maneira como estima nos. Omdat waarlijk willen we van u houden zoals u van ons houdt. Juist, e nós que viva com a eternidade. Ora que Cristo vem buscar nos. We willen met u in eeuwigheid leven wanneer u terugkomt. Dank je, Senhor Deus, essa noite. Dank u wel, lieve Heer Jezus, voor deze avond. Nos agradecemos em nome de Justima Cristo Jesus. Amen. We danken u in de liefdevolle naam van onze lieve Heer Jezus. Amen. Amen. Dank je, Senhor. Amen. Dank je, de noite, meus irmãos. Dank je, Stephen, para mensagem do nave noite. Então, a gente espera que já conosco abre nosso coração e conosco o Espírito Santo nos guia nós para nós possamos algo por isso. Amém, amém. Me te quero chamar, me quero invitar a irmã Carolina que porá se com a cantiga de tema. Sì, tá bom. Botine acaba? Sì, metti nele. Mete parte feliz de familia de Dios, lavada en el fuente, mitad limpia. Junto con Jesús nos está cana seguro. Mete parte de familia, e familia de Dios. Lo botende nos tabisa, rumanan akinan. Tapaso nos tan familia, y nos turta unin. Ora untas rufiendo, nos turta sintier. Y en cada victoria nos turta goza. Mete parte feliz de familia de Dios. Lavada en el fuente, mitad limpia. Junto con Jesús nos está cana seguro. Mete parte de familia, e familia de Dios. De castillo pobre, pe palacio de rey. Minta más que un extranjero, canto novo meeting. Mi casta eterno, su poder está de mí. Minta digno de nada, alaba sea Dios. Mi parte feliz, de familia de Dios, lavada en el fuente, mitad limpia. Junto con Jesús nos está cana seguro. Mete parte de familia, e familia de Dios. Amén. Amém. Men dank je, irmã Carolina. Então, me te queria mandar que também na algo com a vertala me noite. Sorry que me passei por alto agora. Dank je, Roma. Tranquilo. Tu honra para Deus. Agora aqui nós também seguimos com a parte de oração. Então, nós saco Lisa Lord Stay of Marlon. Presente. Ok.
Isso lá também é a oração noite, toch? Sí, klopt. Ok. Então, uma oração tinha of Marlon também tem quase oração. Ok, Também sim, a mim também está suposto assim, oração. ok, ok. Boa noite. Boa noite, Marlon. Agora é você perdeu a oração, toch? De logo a Stephen a papa de che awe. Anto se oração para ja, en loop die seminário. Ok. Para nós, Teresa. Nos trata que está en el cielo, tu nombre sea santificado, Señor Dios Todopoderoso. Danke de permitirnos un día más de venir juntos, así na paciência, lo cual não cubo lo cual não cubo apone para nos portar obediente nabo y servivo hasta el momento más íntimo de nos vida. Sombra abota nos creador, abosar turcos. Ayuda cada pareja y están ayuda cada pareja de matrimonio y están con nota casa, Señor, así no porta uno cubo den palabra también. Bendición a cada gente que escucha, cuidan también por compartir con otro nan, bendición a brother Stephen ricamente, seguir derramando Espíritu Santo ribaje. Bendición a hermana Alba también para traducir con Espíritu Santo. Mita pedir agradecido, no para sombra mita digno, mas junto com por dois mi pecanan, de tu nombre de Jesus, boyo. Amén. Marlon? Marlon? Como é que tu paga? Mas de campanha, Senhor. Danke para tudo qual por nós, Senhor, ave também, tá? E no momento que nós podemos na íntimo também nós por ala todo momento de nos vida, Senhor. Danke pensar que, Senhor, me ama. Pai, nós lo podemos aqui e compreender então, Senhor, através de ele outro dia não queda e 3 dias não queda de campanha, Senhor. Bendición a nos tour, anoche, Señor, cosa por ver con nos tour, según nos así escuchará. En tu nombre de Cristo, Señor. Amén. Amén. Amen. Danke pa oração. Nós também ora pa clausura. Me queria rumana feliz noite. Anto nós não topo rumana manhã que eu sei a trobe na mesma hora. Feliz noite. Amém, Dudu. Igualmente. Iglesia Refugio quer participar na Turende. O dia inteiro luna de mar venidero aqui.
nós vai ter grandioso seminário intitulado Noviazgo, Matrimônio, Divórcio e Reconciliação. Começando com a promessa de Marco semana de oração. E também a promessa sábado vai ter vigília. E horas atrás, nós deal com vários temas na ronda de noviazgo, matrimônio, divórcio e reconciliação, centrado em o plano de salvação. Pois seminário para tu rende, hasta pensar que não está casado, ou pensar que não tem pensar é tolpa para casa, também é tema na lo toca tur essa aqui não. Pois a sua preparação para o portei inter el 1 de março aqui com refúgio. E se você sabe mais de seminário aqui, por uma informação através do número de telefone 062 695 418 ou por app também. Pois reservar el luna aqui completo para botar com a igreja refúgio. Bini 1, Bini 2.